En dan kom ik tot de sluiting aan. Het leek er even op vanavond dat we als een razende door de agenda zouden gaan. Dat zou betekenen dat mijn laatste reguliere raadsvergadering buitengewoon snel afgelopen zou zijn. Gelukkig hebt u ervoor gezorgd dat we er toch een volwaardige vergadering van hebben gemaakt. Bijna 11 uur. Ik dank u daarvoor. Het was mij een groot genoegen vanavond en alle keren hiervoor. Veel dank en wel thuis. In de laatste weken van mei nam onze burgemeester Roel Sluiter afscheid. En natuurlijk doen we daar op eigen wijze verslag van. We konden niet overal bij aanwezig zijn, maar iedereen kon via de livestream meekijken. Wij dus ook. Sluiter, Akki, Bapap en al, Roel, beste Roel. Een goede burgemeester is net bang. Door het stelling te nemen, werkt het anticyclisch. Doch net mooi een populariteitspols. Is autonoom en wars van populisme. Die het contrair werd het mat en vreeg het ek troch. Jo wiene een poerbeste burgemeester van Haars. Jo wiene ek een goeie bestuurder van Friesland. Jo had verskate posities en momenten verschil maken. Tige tank. Het gaat jou goed en blijf verbonden met deze mooie stad en ons inleven Friesland. Tige tank. Op de uitnodiging stond dat u bij dit afscheid geen cadeaus voor uzelf wilde. Maar ja, u kent onze gemeenteraad, luisteren naar de burgemeester, dat doen we niet altijd. Dus ik mag toch een paar cadeaus aanbieden. Dit prachtige bord. Applaus. Zo, bedoeld zo. Mag ik namens de gemeenteraad ook zoeken? Ik zie een stemmen geknikt. Roel, jij was een bijzondere voorvechter van vele zaken. Maar je invloed op cultuur, die willen we eigenlijk niet missen. Daarom, Roel, stellen we een fonds in waarvan de voeding mogelijk gemaakt is door Frank Stella zelf. En dat nog verder gevoed gaat worden door ons zelf. Een fonds dat gaat zorgen voor een mooie stimulans van nog meer culturele initiatieven in Hallingen. Ja. Roel. Dit certificaat is een cadeau aan jou en het staat voor de officiële instelling van het fonds. Een fonds dat de naam gaat krijgen, het Roel Sluiter Fonds. Nou, alsjeblieft. Fantastisch en indrukwekkend. Voor Akki, hè? Wat geweldig, wat een enorm mooi idee, wat een totaal onverwachts idee. En ook deze film is wel weer heel indrukwekkend en geeft mij ook weer het idee dat het ons gelukt is in Harlingen.
om een kunstwerk van zo'n kunstenaar hier. En het is echt geweldig. Hè? Het kan in deze ruimte niet staan. Dus het is echt heel, heel groot. Het komt tegen het gezicht van de haven. Iedereen die daar zijn auto neerzet. Alle mensen die, de 750.000 mensen die naar de eilanden gaan jaarlijks, die zien het allemaal van zeer dichtbij. I used to wake up in the morning, get my breakfast in bed. When I've gotten worried, she would ease my aching head. But now she's here and there, with every man in town. Still trying to take me for that same old clown. Because I used to love her, but it's all over now. Because I used to love her, but it's all over now. Ik kijk ook naar Harlingen. We zouden er hier natuurlijk geen bende van maken. Ik kijk naar de raad. Mijn raad. En hoe die er nooit een bende van heeft gemaakt. En ik kijk naar mijn college. En ook naar de oud-wethouders die hier vanmiddag zijn. En die de gemeente de afgelopen jaren mee hebben opgebouwd. En naar de twee fantastische gemeentesecretarissen die we de afgelopen jaren hebben gehad. Die hier ook uiteraard allebei zijn. En die het ambtelijk apparaat enorm hebben geïnspireerd. En, die zijn hier niet, maar onze medewerkers zelf die zo hard hebben gewerkt voor deze gemeente. En laten we, nou ja, we, ik vertrek, maar jullie moeten het gaan doen. Zorg ervoor dat onze vorm van debatteren en besluiten, de rust en betrouwbaarheid die nodig is om grote stappen te zetten, zorg ervoor dat dat niet verloren gaat. En ik sta hier nu voor het laatst, nu even voor het laatst, straks hoeft dat niet meer, maar boven de partijen. En ik hou dat vol tot het allerlaatste moment. En zeg dus dat ik hoop dat de kiezer volgend jaar op jullie gaat stemmen. Op jullie partijen. En het maakt me dan eventjes niet uit op welke partij hoeveel. Maar liever niet op andere partijen, als u begrijpt wat ik bedoel. Want dat wij de rust en het overleg bewaren is de beste garantie voor een lange toekomst van het bestuurlijk zelfstandig, toekomstbestendig en met iedereen goed samenwerkend Harlingen. En het is ook wat onze bevolking het liefste wil. Een stabiel en rustig bestuur. Rest mij u te bedanken, leden van de Raad, voor de fijne contacten, de prima samenwerking die ik met iedereen van u heb gehad. En mijn geweldige wethouders, ik ga jullie echt missen. Ik ga de wekelijkse collegevergaderingen op dinsdagochtend het meeste missen. En het zal heel raar zijn om dan thuis te zitten. Nog niet eens met een hele periode die we ook gehad hebben, met jullie op een schermpje voor me. En ik denk, Akkie, dat wij juist op dinsdagochtend, maar als we onze tweede prik gehad hebben, naar de sportschool moeten. Dan worden we even wat anders. En het kwam gelukkig daarnet al aan de orde. Wanda, mijn altijd betrouwbare, ja, ze denkt, hou eens op. Maar nog één keer, Wanda, en dan hoeft het nooit weer. Maar mijn altijd betrouwbare, goed gehumeurde, geweldige secretaresse. En het is echt waar, zonder jou was dit allemaal niet mogelijk geweest. En ook zonder Thea en Ali niet. Precies. En ook de alles omringende, ook vanmiddag, de alles omringende zorg van de bodes heeft mijn leven zo gemakkelijk gemaakt en heel aangenaam. Want het is door jullie toedoen dat het altijd gezellig en zeer gastvrij is op het stadhuis. En tot slot dank ik Akkie, mijn lieve vrouw, die niet alleen altijd klaar stond, altijd bereid was zich te voegen naar wat de gemeente nodig vond, maar die mij ook in onze vele gesprekken een spiegel voorhield en raad gaf die echt de moeite waard was. Ik heb het je vaak gezegd, jij had het ook prima kunnen doen.
En dan helemaal tot slot, straks is het Balklandpark klaar. En dat wordt vast en zeker een heel mooi park. Maar ooit was het een roemrucht voetbalveld. Op de middenstip van ooit dat voetbalveld staat sinds kort een boom. Die heb ik daar voor mijn afscheid mogen planten. Samen met Rick, die één dag na mijn aantreden in Harlingen is geboren en dus nog nooit een andere burgemeester heeft meegemaakt. Ik ben heel blij met die boom. Een levende herinnering. Een rode beuk en hij zit al prachtig in zijn blad. Die boom heeft nog een grote toekomst in Harlingen voor zich. Ga er maar eens naar kijken, straks als dat park klaar is. Dankjewel. Ja, hij neemt de regie gelijk over, inderdaad. Burgemeester Sluiter, dit is het moment om uw ambtsketen af te doen. Eigenlijk een officieel tintje van dit afscheid. Inderdaad, terug te draperen in de doos. Zodat hij eigenlijk symbolisch klaar ligt voor de volgende burgemeester maandag. Dank u wel. But it's all over now.